Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, en hier hebben wij meneer Nasib Dar, nogmaals de voorzitter van Nieuw Suriname. Meneer Nasib Dar, hoe gaat het met u? Wel, hoe zal het bij de armen toe gaan, ja? En dan kan ik dat koerei karen, wala malai pina. Ja. Udena sawari weg no dit idee. En we vergaderen dit idee. U kost je tak de ingis maja, onze ingi bradanga familie. De man die een big probleem. En we hebben ook gehoord, de problemen zijn heel erg groot. Ja. Wat zijn de volgende stappen die de verschillende partijen, zoals ook de PDO, zullen ondernemen nu? Ja. Boy, de meer het is aan de service krijg je om. Dus de heb was André, je loopt op zat op. Ja. En die kon eerst nou schrijven in de buurt, die schrijven kon je dat waterprobleem, rokkenprobleem, scoreprobleem. Je bent nog geen 20 kilometer, 25 kilometer verwijderd van het station. Dat gebeuren deze dingen. Dat want ik in tomorrow baka 30, 40 kilometer dan molen ergens aan erg. Want hij eigenlijk met ati broeder. Met ati broeder daarom met tegen omwaldi. Toch wat foto of zo of die. Wabi voor brainstorm over een situatie. Want omdat de ingi net taki daar ingi door. Dat anasaneren. Omdat de man vrede liefens maar mek tak tire de asani se midden. Isabito en dit moest wat we halt nemen. Iedereen is gelijk in dit land. Iedereen moet met dezelfde ogen zien. Je know, look at trouwen moro minder of a trouwen moro heavy of a trouwen moro geweldig. Nee, wala mala na sem. Toch, wala mala na libisma en wala mala op een menswaardig bestaan naar een leven nodig. En dat na uno. Daarom moet je een bundeling. Daarom moet je dit doen. En theologen ook toe verschillende partijen dit jaar, bijvoorbeeld de PDO, de ABO, vaak samenwerken dit naar alle de partijen. Is dat nou een echte eenheid toch? En Joyo, moet of Nikeri kwam. Voor Nikeri, ama moet je een vergadering gewoon helemaal ja zo. Meer moet voor foto komen uit. Terwijl die naar een moet foto uitkomt. En trama moet op Nikeri. We hebben mensen die nog onderweg zijn. En VP no me mande want man daar bekooi zit dat zijn naar buurtie. Toch? Na elektra wiki zo, mi ode bezig in een herleiding gebied. Dus dan waar die ode bezig volgens mij morgen die zee. Dus we allemaal wat bif panja usrevi. Maar op den duur uno na wang sking. De matak babunteren na babunski. Die uno zo is dat toch? Uno na wang sking en na zo charing en zo chara volk toe. Uno go beloof dat uno doe. En voor dat nee. Is dat toch? Maar ode eigenlijk wel loop pina jongen, tak sing nega score jongen. Ino era van man kon siki jongen, ama no maro kon arbeidsongeschikt. Omdat aman dringa dot watra jayo. Ano kan toch man? Da uno taki waba moro kre watra wab di stap grond tap. Uno wab de moro bungkotre. No toch ano kan, afout. Kijkers, dat is meneer Nasib Dar, nogmaals de voorzitter van Nieuw Suriname. Meneer Nasib Dar, dankjewel. En hier hebben wij ook meneer Waldi, de voorzitter van de PDO. Meneer Waldi, u komt toe aan begin geval ja, P.O.J. takwa ingi brada kuno drink gotro watra uit omstandigheden. Va autoriteit raken u? Ik voel me echt diep ontroerd dat we in 2025 zulke gevallen mee moeten maken. En dat kan niet, begrijp je? Ik vind het heel erg. De overheid moet wel iets doen voor deze mensen, dat ze schoon drinkwater krijgen. Begrijp je? Ja. Maar we kijken ook, de Indiaanse broeders van ons zitten al jaren te kampen met heel veel problemen. Denk je wel dat eindelijk een change zal komen in al deze problemen? Ja, deels ligt het ook bij hun. En wij als politiek leider zullen zeker met ze samenwerken om te werken aan een oplossing. Want de problemen zijn immens. Als je nagaat onderwijs,
gezondheidszorg en dan het grondrechtenvraagstuk zijn belangrijke zaken die zeer zeker opgelost moeten worden. Maar ik zie niet gebeuren binnen dit regeertermijn, want er resten nog 114 dagen. En van beleid kan er nooit sprake zijn. Kijk wat er nu gebeurt. Men probeert nu wegen te asfalteren. Het is te laat. Wie gaat wegen in dit regen weer asfalteren? Kijk maar, de trends zijn allemaal sterk verwarrend. Op weg naar hier heb ik bijna overal op de hoeken langs de Indira Gandhiweg vuilnishoop gezien. Zoveel vuil op straat. Dat mag niet toch? Dat kan niet. Er moet een verandering komen in deze. Yes. En meneer Waldi, ik wil ook aan samenwerking toe. Hoe is de samenwerking tussen de verschillende partijen? Loopt het heel soepel? Nou, erg soepel. Want ieder doet zijn eigen ding. Per soort van rekening gaan we gewoon één gemeenschappelijk doen om dit land te redden. Ja? Heb hard voor Suriname. En daarvoor gaan wij. Dankjewel meneer Waldi, de voorzitter van de PDO. Dankjewel. Dus hier staan wij met meneer Atencio, de landelijke coördinator. En tevens ook, nee weet u wat, we gaan meneer Atencio laten vertellen wat hij precies is. Want we hebben dus de hele vergadering doorgezet dat meneer Atencio hard bezig was. Moeite te maken voor onze Indiaanse broeders hier te Para. Meneer Atencio, ik geef je het woord. Ja, op de eerste plaats dank aan u voor de ruimte. In de tweede plaats dan ook dank aan de Almachtig in feite. De eerste plaats een groet naar de kijkers toe en de luisteraars. Ja, goedenavond. En zoals u zei, voor de inheemse, zoals iedereen het weet, ik ben nog half inheems. Maar natuurlijk, ik ben half Inca vanuit Argentinië. Mijn vader is van Argentinië en half Javaans. Als we kijken naar de verschillende problemen, meneer Atencio. De eerste is eigenlijk grond. De Indiaanse broeders van ons hebben geen stuk grond waarop ze dus zichzelf kunnen voorbereiden om een huis te bouwen. Om ook hun kleine landbouw te doen. Hoopt u en denkt u dat dit alles wel opgelost kan worden? Natuurlijk met de samenwerking van de drie partijen. De PDO, de Nieuw Suriname en de ABO. Als u dat aan mij vraagt, zeg ik dan weer van jaar in jaar uit, regering in regering uit. Ja, het blijft op woorden. Er moet nu eens daden geschieden. Ja toch? En men vergeet altijd als men zegt van grondenrechten vraagstuk, wil ik altijd aan mijn larsen lappen. Ja? Want wij zijn de eerste bewoners. Als dat niet eens opgelost kan worden. Ja? En als u zegt van met de drie partijen. Ik zeg ook van kijk, we moeten positief denken. Maar aan de andere kant, dat is mijn stelling. En ik heb u eens in een archief laten doen kijken in 2005. Namelijk Richelieu, Texas, Witboiti, Leiden 20. En het kon toch? Dus, sanoma guanga safri. Moest go eens naar tranga. We kunnen niet altijd water in het wijn blijven gieten. We moeten ook spijkers op koppen slaan. En als we zeggen dat we politiek willen voeren, zegt deze meneer Atencio, ik voer geen gedoogpolitiek. Het blijft niet alleen maar bij praten en ze kennen mij. Wanneer wij nu gaan opkomen, onze inheemse trio broeders en zusters, dan gaan we wel niet lachen. Vooral als mijn persoon op de voorgrond. Dat zal ik echt niet doen. Je gaat dan moeten bewerkstelligen. Ja. Is er een reden dat eigenlijk onze Indiaanse broeders en zusters afzonderlijk worden gezet of stiefmoederlijk worden behandeld? Want we zien al jaren dat de Indiaanse mensen vechten voor hun rechten, maar het komt gewoon maar niet goed. Ik zal niet zeggen dat het een reden is. Ik zal nu zeggen, ik zeg Kritakina Kredibi, is een cultuur. Ja? De blanken hebben ons dit aangedaan. Ja? En wij zijn nog steeds opgegroeid. Het lijkt als een kunu, ja? Die in ons is gebleven. Dus wanneer we terugkijken naar de historie, dan zien we duidelijk dat de blanken altijd wouden beheersen. Ja toch? En zo hebben dan die Futu-boys, als ik het zo mag noemen, ja, want je hebt stadslaven en plantageslaven. Laten we kijken naar Baron Bonnie en Chauliqueur, de brandstichters. Die werden dan vermoord door hun eigen rasgenoten.
Omdat de blanken de Ford Buku niet konden vinden. Ja toch, de toenmalige Ford Buku. En ik denk dat het nu Fort Zeelandia is, hou me ten goede hoor. Ja? En dat is gebleven. En zo net heeft u het toen gehoord, we zijn verspreid. Waarom? Ik geef u een simpel voorbeeld. Onze 2 broeders is door het opkomen daar op Pikin Saron voor hun rechten geboeid, gemarteld en doodgeschoten. En dat zie je aan de andere kant, zodat ik het moet zeggen, een groepje inheemse broers en zusters Tambora gaan dansen. En er zijn anderen die nog opgesloten zijn. In hemelsnaam, waar gaan wij nu? Snapt u? En dat is het verspreiden van onze, in feite, broeders en zusters, die onze imago's gaat. Want we zijn vredelievende mensen. En dit moet ophouden. Ik zeg, er is nog 3 maanden naar de verkiezing toe. Maar terwijl het gras groeit, sterven de paarden. Die heeft die problematieken kunnen beluisteren. En ik kom met feiten. Ja, ik speel niet op de man, ik speel op de bal. Dus er zijn genoeg documenten waar grondaanvragen zijn. Er zijn genoeg aanvragen van BZV en BASO, financiële bijstand. Waarom kan het wel voor een selectief voor een groepje of voor andere rassen, maar niet voor de minder daadkrachtigen? Het is een mooi woord, minder daadkrachtigen. Maar laten we eraan werken. En sa noman gonangan Safri, sa gonangan tranga. Al ben ik een politicus die deel uitmaakt van een partij, maar ik zal het blijven zeggen. Gedoogpolitiek, naaiwoken naar indivisie. Ik heb natuurlijk ook goed geluisterd, meneer Atencio. Ik heb ook vernomen dat scholing een heel groot probleem hier is. De kinderen moeten dus kilometers ver lopen. De ouders kunnen ook geen schoolbus permitteren, maar dit is natuurlijk duur. Al deze problemen maakt ook dat dus Indiaanse kinderen niet naar school kunnen gaan en geen kennis kunnen verkrijgen. Hoe staat het hiermee? Kijk, het is doodgewoon simpel. Ja, u heeft het zelf gehoord. Onze trio broeders en zusters komen vanuit verschillende dorpen. Namelijk Kwamalasimutu, Tepu en anderen. Ja toch? Daar is het onderwijs slecht. Zij willen dan, of wij willen dan, een betere toekomst en goed ontwikkeling voor onze kinderen. Daarom zijn ze ook naar de stad gekomen. Ja, welk nog ook Suriname is, zoals de Maronnen het doet. Ja toch? Maar hier, ik ga u ook kunnen bewijzen in een andere setting. Ja toch? Waar ik met bewijzen. Want dan is het, voor mij is het niet menswaardig, beestachtig, dat in het binnenland niet goed onderwijs wordt verricht. Maar hier in de stad zelf. Ze kunnen geen plaats vinden. Dan is er geen meubilair. Ik heb zelf een bewijs waar een eerste klas leerling, zijn of haar ouders, 200 zoveel voor een boek moet gaan kopiëren. Eerste klas, dat praten we over goed onderwijs. We moeten ons schamen. Eerste klas. En ik heb die bewijzen. Ja, het moet uitgeprint worden en dat wil ik ook tentoonstellen. Kijk, je mag mooi praten. Grote woorden hebben. Ik draai al die archieven weer en dan wijs je van, begin met dit nu te beantwoorden. Laat het volk nu weten. Als men hun voor de gek gaan houden nogmaals, tot nu toe, of ze zeggen van, ze nemen hun fouten en dan een eer aan hunzelf ophouden. Dankjewel meneer Atencio. Kijkers, u heeft het gehoord. Meneer Atencio heeft natuurlijk de problematiek allemaal eruit gehaald, ook verteld hoe het in elkaar zit. Meneer Atencio, ik hoop ook dat het alles goed komt. Dankjewel. We blijven positief. Ja, ik zeg niet het hoop. Ik zeg, om die gisma leren dat te doen sani, nog wel gaan twijfel. Maar poti atita pa juiste pressie. Dank u. Dankjewel. Kijkers, en hier ben ik met meneer Lloyd Wong en hij is natuurlijk ook bij de PDO van het wetenschappelijk bureau. Meneer Lloyd, we hebben gezien, u bent econoom. En, ik heb bedrijfseconomie gestudeerd. Bedrijfseconomie, hè? Ik heb heel veel ervaring in cijfers. Ja. Jaarrekeningen, accountantsonderzoek, noem maar op. Audits. En als we dus kijken, u heeft natuurlijk, de partij heeft plantjes gebracht. Boulanger plantjes, Adroa plantjes. U zei dat ze dat kunnen verkopen en ook kunnen gebruiken voor eigen gebruik. Ja. Natuurlijk, dit soort movements zien we niet zo vaak. Ja. Maar hoe bent u, of hoe is de partij op zo'n idee gekomen? Kijk, onze partij, PDO, Partij voor Democratie en Ontwikkeling, we hebben in beginsel hebben we een heel sterk sociaal-maatschappelijk karakter. We weten,
We hebben natuurlijk erover nagedacht hoe we het land Suriname weer economisch kunnen herstellen. Daar zijn een heleboel scenario's en een heleboel ideeën over. Maar nu ligt het accent op de kleine man die nu uitkomt. Aan het eind van de maand. Aan mijn budget niet door. Dus hebben wij bedacht, want wij doen het al, om ze een push te geven. Om gewoon in hun eigen gezinsbehoeften te voorzien. Pranois boulanger, antrois, soepgroenten, Madame Jeannette, noem maar op. En als je dat doet en je kan daarmee 500 SRD per maand besparen, hoef je niet te wachten op koopkrachtversterking. Je hoeft niet te wachten op 2028 oil en gas, want dan is het 3 jaar. Hè? In die tussentijd moet je overleven, dus we hebben gedacht, laten we dit aandienen. Het toeval wil dat in dit concept, afgelopen zaterdag, meneer Wang Sabesari van een van de samenwerkende partijen, NSK, heeft een informatieavond georganiseerd met als item landbouw, modern en conventioneel. Dat want ik kwam met brand voorzien, ik kwam bij die dikkie mes erbij en oosten na zoveel weken, 6, 18 weken. Maar ook aquaponics, hydroponics, kasseteel. En hij heeft een team meegenomen van specialisten die op het gebied van gewassenbescherming, productievermeerdering, compost maken, noem maar op. Alla den kennis de Abi. Dus die mensen zitten ook met ons mee. Dus die ondersteuning is er. Dus die mensen die deze plantjes mee gaan nemen naar huis, de Machita Kazaneko, ze besparen op microniveau, dus gezinshuishouding. Als ze een stapje hoger willen, zijn er 10 trainingen die georganiseerd worden op korte termijn, waarvan ik ook deel ga nemen, alle 10. En mijn voorzitter ook, meneer Nain. Wij met z'n tweeën, alle 10 we volgen. Zodat we ook voor onszelf, maar ook naar buiten toe, mensen kunnen ondersteunen die ook verder willen gaan hierin. Want echt, landbouw, je ziet zelf als je naar de winkel gaat, een heel groot budget van je maandsalaris is groente, fruit. Gezond groente, fruit. Dus hebben wij gedacht, laten we dit lanceren. En we hopen dat daarmee een heleboel mensen geïnteresseerd raken. Want we hebben gedacht, nu is bijvoorbeeld kokoswater in trek. Het is niet aan te slepen. Corona kan geen kokosnoten leveren, dat weet je zelf wel. We hebben gedacht, als we 3000 mensen kunnen interesseren om 3 kokosnootplantjes op een erf te planten. Eén kokosnoot kost nu bijna 50 SRD, een waternoot. Als je ongeveer over 2 jaar, 3 jaar dwergnoten die geven na ongeveer 3 jaar. Als je daar 100 noten per gezin eruit kan halen, heb je 5000 SRD. Waar je iets anders mee kan doen. Dat maal 9000. Het komt in de miljoenen, 15 miljoen dacht ik, 20 miljoen SRD. Alleen maar kokosnoot. Dan heb je nog antrois, boulanger, kool, meloen. The sky is the limit. Sommige mensen hebben geen grond, maar iedereen heeft wel, vanaf 5 vierkante meter kan je al wat doen. En is dat team dat ons ondersteunt met die landbouwkennis, die zijn al bereidwillig om bij je thuis te komen. Om je te ondersteunen voor Power, voor Sorry, wat je fout doet, hoe je een hogere productie kan halen. Dus dat is het concept wat we nu aanbieden. En we hopen dat er een heleboel mensen gebruik van gaan maken, want het gaat zijn vruchten afwerpen. Ja, en is deze training natuurlijk voor ieder of alleen voor de mensen? Het is niet alleen voor mensen van de PDO of van de ABOP of van de NSK of van Nieuw Suriname of de Democraten van Suriname. Alaman. Het is voor iedereen bedoeld. En het is gratis? Het is voor Suriname. Daar moeten we nog over uitkomen, want we hebben die informatieavond net gehad. Ja. Maar we gaan daar verder over communiceren met de mensen via de structuren. En we gaan natuurlijk ook op onze Facebook page gaan we informatie daarover geven. Dankjewel, dus, meneer Lloyd. Er komt nog meer. Yes. En dit is maar één van onze items hoor, om de economie. Om mensen te helpen. Maar we beginnen even bij de kleine man, want dat is Asu Equincy. Maar op meso-niveau en op macro-niveau zijn er ook opties om het land te ondersteunen, te helpen. Dankjewel, en dat was meneer Lloyd Wong, natuurlijk van de wetenschapsbureau PDO. Dankjewel meneer Wong. Graag gedaan, thanks for having me. Suriname altijd dichtbij, je snapt wat toch? In Meati, Srana.
bribi nu srefi. Una de wedstrijd na man. Vaderland. Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. www.culturo.com for the generation then.